buren die ook subsidies krijgt van de Vlaamse regering, op de proppen met het Pietenpact. We mochten niet meer spreken van een zwarte Piet, moesten allemaal roetveegpieten worden. Maar voor sommigen, en meer bepaald één iemand en één organisatie, ging zelfs dat nog niet ver genoeg. Dat voor het Minderhedenforum, die als ik goed ben ingelicht, ongeveer 2 miljoen euro aan subsidies krijgt, ook van de Vlaamse overheid. En Wouter van Bezien, de voorzitter, de woordvoerder, zag zijn kans schoon. Wouter van Bellingen, mijn excuses. Wouter van Bellingen zag zijn kans schoon om in de spotlight te staan. Ten eerste moet van mijn hart, wat voor een verknipte geest moet je zijn om zo'n kinderfeest te willen verzieken. En daarom was ik ook blij met uw uitspraken in de pers, mevrouw de ministers, met uw uitspraken dat het Minderhedenforum krijgt geen geld meer om die zwarte pieten onzin nog te verkopen. Dus mijn vraag is vrij eenvoudig. Hoe gaat u die van Bellingen in de zak steken? Hoe gaat u die zeurpieten van het Minderhedenforum op droogzaad zetten? Mevrouw Holmans. Dank u, meneer de voorzitter. Nu, collega's, ik blijf het bijzonder jammer vinden